ga door middel van een story ga ik iemand zoeken. Kijk, let's go! Let's go, gefeliciteerd! Nou, ja. De Lego-winkel. De Lego-winkel. Zijn we weer? Het is druk hier, oh, niet normaal. Het lijkt allemaal wel voor niks hier, oh. Ja, voor jou. Ja, bijna. Ja, gaan we gewoon proberen, denk ik. We gaan het gewoon doen. Ja, echt? Dames en heren, we zijn nu in Hoogkaterijnen voor Alles of Niks. We hebben helaas een afzegging van de deelnemer die de winactie had gewonnen van Alles of Niks. Die dan gratis kon shoppen, of niet. Dus we zijn nu in Hoogkaterijnen. Ik ga door middel van een story ga ik iemand zoeken. Diegene die als eerst bij mij is, die mag deelnemen aan de video. Ik ga het bedrag niet op 750 zetten, niet op 5000, maar op 1500. En ik ben benieuwd of ze boven de 1000 gaan eindigen. We gaan het zien. Ik ga er al bijna vanuit dat mensen het niet durven, maar misschien gebeurt het. Dames en heren, helaas heeft de winnaar van de winactie afgezegd van Alles of Niks. Dus ik ben nu op zoek naar iemand die graag mee wil doen in een video van Alles of Niks op mijn YouTube kanaal. Het is vanaf 16+. Ik ben nu hier ergens in Utrecht. Ik zal je wat kleine tips geven. Zodra jij mij als eerste vindt, mag jij meedoen aan de video Alles of Niks. Tot straks. A few moments later. Kijk, let's go! Let's go, gefeliciteerd! Nou, mijn naam is Sjiek. Ik ben Frank. Nou, hij heeft dus binnen 5 minuten kwam hij aan het tafeltje staan en hij is de gelukkige winnaar. Dus weet je hoe het concept werkt? Ongeveer. Het is alles of niks. Jij krijgt straks een pinpasje. Ja. Jij mag naar diverse winkels gaan om te shoppen. Er staat een bedrag op, dat heb ik al verteld. Kom je er overheen, moet je alles weer terugbrengen, krijg je niks. En kom je eronder, dan is het woord stop en dan mag je alles houden. Is goed. Ja? Ja. Zin in? Ja, zeker. Waar gaan we als eerste heen? Ja, Lego winkel. Lego? Ja, een Lego winkel. Mees Dix was ook bij de Lego winkel. Ja. Oké, okay, Frankie. Yes. Ik geef jou het pasje. Ja. Ja, gaan we naar de Lego winkel. Gaan we naar de Lego winkel, yes. Yes. Nou. Ja. De Lego winkel. Lego winkel. Zijn we weer. Zijn we. Nee, toch? Ja, ik weet al wat ik wil. We zijn hier je net weet al wat je wil. Ja. Oké. Okay. Leuk voor een huis, toch? Wat kost die? Vijftientjes. Vijftientjes. 49, zal het erop staan? Ja, dat verwacht ik toch. Verwacht je dat wel? Ja, en anders, nou ja, jammer dan. Ja, ja, dat is ook wel weer zo. Dat is een spelletje, hè? 800. Ja, dat is een beetje te gek. Is een beetje te. Wat een geld, hè, die Lego. 600. Ja, je kunt ook een Titanic kopen voor 800 euro. Nee, we gaan gewoon lekker rustig beginnen. Ik doe er gewoon deze. Oké. Okay. En dan gaan we zien wat uitkomt. Oké, okay, nou, let's go. Gaan zien. Bonsai. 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 Bonsai boom. Hij heeft een best saai boom. Man. Nou, moment van de waarheid. Helaas, metaal anders. Akkoord. Akkoord. Ja, doe maar. Ja, anders kan ik hem straks niet terugwisselen. Als ik erover weer ga. Als ik budget heen kom, dan moet ik terugbrengen. Heb je snel verdiend? Ja, dat is zo snel kan ik het normaal niet. Nog wel. Nog wel, ja. Ik kan nog misgaan, hè? Ja, weet je. Dankjewel, super. Nou, dat is één. Let's go. Oké, Frank. Ja. Wil je stoppen of ga je nog door? Nee, we gaan wel even door. Gaan we even door. 50 euro, dat... Ja, wat denk je? Heb je het gevoel? 200, dat is... Ja? Dat is leentje. Hebben jullie nog wat te zeggen? Welke winkel zou ik ingaan? Je weet niet. Nee? Dat is toch, hè? Ja, jij woont een nieuwe tas. Ja. Oh. Ja, maar je hebt al zoveel tassen. Oh. Zou je het voor jezelf houden of zou je het aan je vrouwtje gunnen ook? Ja, ook wel. Dit is veel wou zij hebben eigenlijk, hè? Ja, oké. Okay. Dus deze is eigenlijk een beetje... Oké, okay, dus nu mag jij wat... Een beetje samen, ja. Een beetje samen, oké. Okay. Misschien iets voor je bij Livera? Bij Livera, wat leuks. Heb jij er ook nog wat aan? Ja, dat lijkt er zeker wat aan. Ja. Hey, mooie bril. Mooie bril. Nee, ik heb hem op sterkte. Anders kan ik er niet doorheen zien. Je hebt ook zonnebrillen met sterkte. Ja, dat heb ik al. En die brillen trekken mij wel aan of iets. Ja, maar ja. Dat heb ik al. Ja, dat is waar. Dat heb ik al. Douglas. Nee. Voor mij staat er nog wel een schoenenwinkel. Hier, een schoenenwinkel. Ja, daarom. Courier. Geen idee wat het is, maar... Rini, dankjewel. Het is druk hier, oh. Niet normaal. Het lijkt allemaal wel voor niks hier, oh. Ja, voor jou. Ja, bijna. Ja. Oké, okay, Frankie. We staan hier nu weer in de winkel, schoenenwinkel. Ja. Ik zou zeggen, let's go. Wat voor maat heb je? 43, denk ik. Ongeveer, 42. Zoiets. Ik ook. Ja. Dus we terugbrengen naar Nederland. Het zijn even iets andere schoenen die je aan hebt, hè? Ja, ja. We zijn naar Turkije komen ze. Ja. 200, hè? Wat zei je? Die zijn 200. Deze? Ga je naar de 2,5. Nee, deze. 140. Of die, had ik die, hè? Ja. Nee,
Oh, die zijn 140. Deze zijn 200. Ja, die zijn 200. Zou je toch bijna in je eigen regel ingaan, hè? Ja, je kan nu. Ja, je moet ook doen wat je mooi vindt, hè? Ja, dat is waar. Dat is waar. Maar ja, dit is 140, 200. 21 is 5. Kees, hier kan je mee springen. Dank je. Gaan we gewoon 2500 aanhouden dan? Gaan we deze? Ja. Haar toch? Nou, deze gewoon proberen. Gaan we gewoon doen. Ja? Dat is goed. Weet je het zeker? Ja, zeker weten doe ik nooit. Nu speel je wel misschien op safe. Dat klopt. Dat klopt. Ja, Frank. Ja. Wat denk jij? Denk als je zo het pasje er doorheen haalt? Ja, nou, ik dacht 200, maar daar ga ik dus over in. Dus dan moet het maar 250 zijn. Jij snapt het. Kan ook 1000 zijn, kan 2000, kan 3000, kan 150, kan 50. Ja, niet te veel willen, hè? Niet te veel. Als te veel wordt, dan wil het straks niet en dan kun je alles terug. Dat heb je goed, ja. Stel, je hebt nu twee cadeautjes. Dat is toch mooi? Anders was ik gekomen zonder cadeautjes. Ja, want je had niks gekocht nog hier. Nee. We zijn er net een uurtje of zo. Ja, dus. Gelijk de jackpot misschien. Ja, nou, dat denk ik wel. Ah ja, trouwens. Of de mispoes. Moet ik net zeggen, ja, op je baal delen daar. Nou, maar wacht even op de schoenmaat en dan gaat hij passen. Ja, groen past bij de trui. Iets ander kleur groen. Net alsof ik het had uitgekozen, hè. Ja, en dan past bij het boompje. Bij het boompje. Ja, het zit wel lekker. Hé, hey, dik man. Ja, dat is mooi. Ja, mooi. Ik vind het super dik. Ja? Ja. Ja, gaan we gewoon proberen, denk ik. We gaan het gewoon doen. Doe mijn andere schoentjes weer in, man. Ja. Je hebt pasje gepakt, hè? Ja, ik heb pasje. Ja, precies. Nu moeten we wel 250. Je tilt wel een beetje. Ja. Hè? Tuurlijk. Gekke dag zo. Wat denk je? Dat was niet helemaal in de planning of zo. Nee. Je weet het nu. Maar je zag de story en je rende gelijk naar de plek. Ik dacht, de story. Ik denk, 4 minuten. Ik denk, nou, dan ga ik ervoor lopen. Ik denk, ik weet waar die zit. Dus ja, ik denk, loop gewoon. Fucking leuk. Dus, met een beetje geluk, ja, heb ik straks 250 euro aan cadeautjes. Misschien stond er maar 200 op. Of 100. Dat kan. Maar ja. Je weet niet wat voor budget ik op mijn video's heb. Nee, dat klopt. Maar dat weet je pas als ik het nu heb geprobeerd. Ja, als ik het nu niet probeer, dat weet ik toch niet. Nee, dat is waar. Hoor ik straks nog wel hoeveel het was dan? Je hoort als straks hoeveel. Als ik klaar ben, dan weet ik... Oeh. Dat kan het heel zuur worden ook nog. Hey, hij heeft geluk, hé, dat die schoenen kosten 160 euro. In plaats van 200. Ik snap hem ook niet helemaal. Dus performante 10 of 20% korting. Maar ja, moet hij het wel doen? Ja, dat is moet waar. Moet hij het wel doen? Je komt sowieso over de 200. Ja, 210 ga je nu. Nou, autoriseren. Take it or leave it. Ja. Ja. Wat leuk. Nou, tot nu toe ben je nog de gelukkige eigenaar van een bonsaiboontje. Bonsaiboontje. Ja, goed joh. En de schoenen. Ja, bonsaiboontje, boompje. Boompje, boontje. Oké, nou, let's go. Yes. Nou, Frankie. Ja. Geslaagd of zeg je van... Ja, geslaagd. Dus ik zeg stop. Echt waar? Stop, ja, ik stop. Weet je het zeker? Ja, kijk. Of moet je niet overleggen met de thuisfront? Gewoon stoppen? Nee, hè. 210. Dat is 210. Toch mooi? Mooi, gewoon vriend, hè? Nee, ik stap. Zeker? Ja, ik stap. Nou, dan wil ik je feliciteren. Dankjewel. Gefeliciteerd. Ga je me nu nog teleurstellen met hoeveel erop stond, ja, eigenlijk? Ja, ik ga jou wel even vertellen wat erop stond. Wat denk je dat erop stond? Ja, ik dacht aan... Ja, zeg het maar. Ja, echt? Hoeveel stond erop? Er stond nog 1290 euro op. Die Dyson Airwrap had gekund, hè? En het ringetje ook nog. En het ringetje had ook gekund. Maar ja, kijk, ik had ook met niks naar huis kunnen gaan. Absoluut. Dus absoluut. Nu is het gewoon, ik heb wel wat. Je hebt jackpot. Ja, je hebt gewoon 100% winst. Ja, 210 euro verdiend. Oh, het had nog gewoon het zo. Had zo mooi kunnen zijn, hè? Ja. Wat had ook tegen kunnen, precies. Als je nooit een gegeven paard in de bek kijkt. Nee, nou daarom. Nee, ik wil je sowieso bedanken, man. Nou, ik jou ook nogmaals. Dankjewel. Super. Geniet ervan. En, nou, dames en heren, bedankt voor het kijken en een dikke shout-out naar Frank. Vergeet niet te abonneren en een duimpje omhoog. Yes. En, bedankt voor het kijken.